Welkom vanuit het Flexieforum voor de eerste uitzending van Beleef Kerkrade TV. U kent natuurlijk allemaal het begrip Beleef Kerkrade van evenementen, van de sociale media, van de borden, van de advertenties. Maar vanaf nu ook iedere eerste zondag van de maand op tv. RTV Parkstad, kanaal 43, de Beleef Kerkrade TV. Deze eerste aflevering gaan we doen met de volgende gasten. Pierre Vermeulen, die iets vertelt over de rotonde. Hans Schillings, die iets vertelt over een nieuwe tentoonstelling hier in dit unieke gebouw, het Flexieforum. Wethouder Huub Wiermans komt nog aansluiten. En we hebben Guido Dieteren, die een rondleiding door het Flexieforum met u en met mij gaat maken. Maar als eerste gast hebben we Emma Kok. En mijn eerste gasten. Ik vind het geweldig. Ik heb een ster aan tafel hier bij Beleef Kerkrade TV. Dag Emma. Hi. Ik heb vorige week gehuild om jou. Ah, dankjewel. Ik kon er niks aan doen. Ik vond het fantastisch. Wat een liedje, hè? Ja, het is echt een heel mooi liedje. Oh, had je dat al op het repertoire of zo? Nou ja, bij de Blind Audition heb ik dat natuurlijk gezongen. En nou ja, als je dan in de sing-off komt, dan moet je dat inderdaad zingen. Dus dat vond ik niet erg natuurlijk, want het is gewoon zo'n mooi liedje. En ook gewoon met een goed verhaal wat ik kan overbrengen. Dus ja. Ja, het heeft ook, want je bent echt een vechter, hè? Ja, ik denk het wel. Want je moet er nogal wat voor doen, hè? Ja, klopt. Je loopt hier met zo'n tas ook. Ja, ik heb zondevoeding. Ja. En ik heb eigenlijk gastroparese. Ja. Dat is een maagverlamming en daarvoor heb ik zondevoeding, want ik kan niet zo. Beperk je dan in bepaalde dingen in je leven? Bijvoorbeeld het eten kan ik niet heel goed. Ik kan maar hele kleine hoeveelheden en ook niet bijvoorbeeld frikandellen of zo. Dat is ook beter. Ja. Kijk maar naar mij, ik heb veel frikandellen gehad, dat is ook niet zo goed. Ja, dat kan ik bijvoorbeeld niet. Ik kan ook bijvoorbeeld niet super grote afstanden lopen en ja, dat soort dingetjes. Zit je nog op school? Ik zit ook op school, ja. Wat doe je? Ik doe MAVO, maar ik zit op een vrije school en daar zijn eigenlijk alle niveaus gemengd met elkaar in één klas. En daardoor heb je wel, dat is wel handig, ja. Emma Kok, the warrior. Ja. Finale is geweest, hè, want dit is de uitzending op zondag. Mogen we helemaal niets over vertellen? Nee. Dat mag niet van RTL. Ja, klopt. Want dat staat allemaal contractueel vast. Ja. Maar je komt wel uit een hele muzikale familie, hè? Klopt, ja. Ik heb een broer die speelt viool en zo. En ik heb een zus die zingt klassiek Sophie. Ja. Echt waar? Hoe is dat thuis? Thuis is het, voor ons is het, valt het niet super erg op dat het heel muzikaal thuis is. Mijn ouders zeggen dat wel soms, dat het lijkt alsof ze door een muziekschool lopen. Ja. Maar ja, voor ons is het eigenlijk normaal of zo. We merken dat niet echt, omdat Sophia en ik die hebben eigenlijk altijd ons instrument bij ons. Dus je hebt dus de onze stem, stem. Dus wij neurien al heel vaak en heel snel. En dan gaan we van neurien tot zingen en dan tot schreeuwen. Dus soms. Ik kan me voorstellen dat jullie thuis een beetje a cappella aan de keukentafel zitten of zo en zingen. Soms wel. En dan je broer erbij met het viool. Ja, dat niet. Nee? Dat gaat een beetje te ver. Speelt papa en mama ook een instrument? Of? Papa en mama zaten vroeger in de harmonie in Kerkrade. Ja. Nu doen ze dat niet meer. Maar eigenlijk ik denk dat ze die gave aan ons hebben overgelaten. Mooi, hè? Zit in de genen, hè? Ja, ik denk het wel. Hey, wat ik gezien heb, ik liep op de markt en ik vond het zo geweldig. Heb je het ook gezien op het raadhuis? Foto genomen? Ja, dat zeker. Prachtige grote spandoek. Ja. Ongeveer zoiets als dat. Ja, weet je wel, ja. Emma, op de Voice Kids. Ja. RTL. Ja. Jongen, leuk hè? Ja, ik vind het heel leuk. Hoe ervaar je dit? Ja, het is een rollercoaster zo'n beetje en het is gewoon super leuk en het is een ervaring, dat maak je niet zeg maar zo mee zeg maar. Ja. Je hebt nou een bepaalde stem, hoe gaat het denk je als je een jaar of 14, 15 bent en de stem gaat breken? Ik heb geen idee. Nee, nee, dat weet ik echt nog niet.
Wat wil je gaan doen in de toekomst? Nou ja, ik wil natuurlijk wel gewoon doorbreken als artiest. Ja. En ja, dat is wel eigenlijk gewoon mijn grote droom. Ja? Ja. En dan zoiets als de Kelly Family? Dat weet ik niet. Maar ik vind het super leuk om muziek te maken met mijn broer en zus. Dus dat houden we er zeker in, ja. Ik vond het zo fijn dat je hier was. Hè. Ja, dankjewel. Ik en ook. dat ik nu weet voor wie ik gehuild heb. Ja. Dat is zo, oh, dat komt zo tot je door. Hè. Ja, dankjewel. Fantastisch, dankjewel. Hè. Ja, en dankjewel. heel veel succes. Dankjewel. En ik hoop dat het heel goed met je gaat. Ja, dankjewel. Dankjewel. Hè. Emma Kok, onze eerste gasten in het programma Beleef Kerkrade TV. Hey Pierre. Je ziet dat Pierre gewoon geweldig aan de weg en timmeren is met projecten. En mijn idee is, kennen we hij ook gaat maken. Dan ben ik hij met die rotonde. Ja, een goed idee Pierre. En schon om te huren dat ze merkt dat we flink aan de weg aan timmeren zijn in de kerk. Het is natuurlijk een hele bijzondere plek, hè. Voor het stadion. Op de Roda Boulevard waar meer dan 4 miljoen lui komen. Dus ik denk dat het zeker de moeite waard is om te kijken wat we met die rotonde eigenlijk kunnen. Zodat voor bezoekers ook echt duidelijk kunnen lassen zien dat vrije kerk gaat zijn. Dus nu, hadden suggesties over wat er heen moet gebeuren in verbinding met Kerkroor. Los ik huren. Los ik huren en schikken een mail naar beleef@kerkrade.nl waarbij de AIF door een link tussen Kerkroor en Roda. En dan komen we daar binnenkort op terug. Dank bieten. Ja, dat wordt de oproep. En weet dat er 124 tips zijn binnengekomen, Pierre. 124 lu. Ongelooflijk. Vind ik hoog. Boah. En die hebben allemaal suggesties gedaan. Ja, hè? die hebben allemaal... Over de molsoop, wat daar voor het, Ja. het stadion zo. Heb je al gezien wat er van ontwerp komt? Ja, had ik gezien. Ja? Geweldig, hè? Ik Ja, vind het echt geweldig. Ja. 4 elementen, eigenlijk 5 elementen van dat wat er in Kerkrade gebeurt. Ja. Een trompetist voor het WMC. Ja. De Joep. Daar Joep. En een voetballer. Ja. Daar ga je zo. Ja. En wat binnen geen wit, maar dat hoort erbij. De botanische tuin had alle planten verzorgd. Op de rotonde. Oh. Jong, dat is chic. Dat hè. is, en ze geweldig. kennen natuurlijk het led nog eens zien. Hè. Ja. Geweldig. Wie was je op het idee gekomen? Omdat ze immer werkt natuurlijk in die fanshop. Ja, hè. ik iedere morgen vaar ik die rotonde natuurlijk. Ja. En dan op een gegeven moment, met zo'n 1000 keer geweest is, dan denk ik zo van, potverdomme is toch, ik ken toch het nooit Ja. gemaakt weer. Omdat er ontzettend veel zijn die auto's iedere dag varen. wat 4 miljoen, hè? Dat is het drukste punt voor Kerkrade. Ja. Ja, is toch geweldig. En door die uitstraling is Ja, van ik vind het Kerkrade. ook. Ik weet niet welke inzending gewonnen had, maar ik vind het een fantastisch idee. En als het dadelijk hoe te zien, werd het ook een van de meest gefotografeerde plekken van een Kerkrade. Dat is nu al een van de meest... Maar hoe bent een van de meest gefotografeerde mannen van Ja, Kerkrade? dat is, ja, luister, In die fanshop. ja, Want die fanshop is toch eigenlijk gewoon een sociale ontmoetingsplaats. Dat Die is een- verkoopt ze niet alleen maar. nee. Dan verkoopt ze van alles. En dan verkoopt ze het entreebewijzen voor de voetballen. Dat is niet meer zoveel wie vroeger, hè, volgens mij. Ja, maar we kind echt graag weer. Ja. Ja, Mag dat gedaan, Pierre? ja Echt graag. zeker. Zeker. Ik heb dich trouwens een keer metgemaakt in een angerol. En daar wou ik dich nog altijd het compliment voor geven. De wits Jikere Goonzig riet in Kerkrade de Beleefbus. Ja, Nou heb ik dat een jaar of 2, 3 geleden een keer gedaan. Ja. En dan ben ik met de mam en Rolduc opgestapt op die Ja. bus. Het betaalt geloof ik 2 euro. ja, En dan hebben we zo'n toertje gemaakt door al die Ja. prachtige dingen die ze in Kerkrade zien. En we kwamen voor oog terecht bij het Roda-trein. En wij stapten door de bus in. ja. Pierre Vermeulen. Pierre, mijn man was verliefd op dich toen. Ja. Ja. Die wordt, want wat ze daar van fantastische verhalen verteld hebt. Ja, maar ieder verhaal is anders. Nee, maar het ging ook En over dat is het dich. mooie ervan, want iedere week komt die bus en dan kijk ik even hoeveel uur erin zitten Ja. en dan maak ik er een verhaal bij. Ah, het verhaal was fantastisch. Ja. Overigens, dat verhaal over dich Ja. en over die leven als voetballer, Ja, is nog een boek van, hè. ja, ja. Het komt wel nog goed, hè. Ja, en ja, kijk, het bocht
dat geeft aan dat ik veel metgemaakt heb. Ja. Dus, kijk, dat zijn veel bladzijden, dat moet volgeschreven weer. En die meeste zijn Foto's? ongelogen. De meeste? Ja, die staan allemaal ook op YouTube en zo. Ja. Maar het mooie van het boek is, er komen dingen in vuur die al lang vergeten zijn geworden. Mensen dat noemen? Komen weer terug. Ja? Omdat andere spelers, moet je met je voetbal aan, die brengen dat naar vuren. Ja. Dus daar heb je zelf ook enorm veel plezier gehad aan het boek. Ja, zeker. Maar het is nog niet uit, hè, Pierre. Ik zou het ontzettend graag willen laten zien, maar heb je het zelf al? Nee, ook nog niet. Nee. Ook nog niet. Nee. Maar het schone ervan is, ik weet wat erin staat. Ja. En die foto wat erop staat, oké, dat was eenmaal. Dat was van Saint-Germain, hè, dacht ik. Waarom had ik Paris Saint-Germain gepakt? Dat is gewoon zo. Kijk, die van Roda zal wel zeggen, waarom als je die Roda-truitje aan? Ja. En die van MBV zal wel zeggen, waarom als je die sterrentruitje aan? Ja. En Feyenoord zal zeggen, waarom als je het rood-wit shirt niet aan? Maar kijk, ik wil die vragen wil ik vuur zien en zeggen, luister, ik pak gewoon een kampioenstenue van Parijs. Ja. Dat was zo. Toen ben je kampioen met geworden van Frankrijk. Ja, kijk, bij Roda ben ik bouwkampioen geworden, Ja. want bij Feyenoord ben ik hoofdkampioen geworden. Ja. En bij Parijs ben ik echt kampioen geworden. Klasse. Dus, en mijn ding is, ik maak van Parijs, dan stond het hier voor Roda niet voor de koop, dat ik met een ander shirtje aan. Snapte? Fijn. Zo, dat was het dan, ja. Pierre, dit was Beleef Kerkrade TV. De eerste keer best als gast geweest. Ik denk dat ze nog vaak moest terugkomen. Ja, dat is een keer gewoon, toch? Ja. Dus ja, ik ben er vlakbij. Komt allemaal goed. Pierre Vermeulen, gast. Ik ben Maurice Senster, ik ben 51 jaar oud. Daarvan woon ik al 48 jaar in het mooie Kerkrade. Een stad, dorp waar ik ook eigenlijk heel trots op ben en blij ben dat ik hier geboren en getrokken ben. Als kind zijnde heb ik in heel veel verschillende wijken van Kerkrade gewoond, waar verschillende sfeer dan is, maar toch één ding centraal staat en dat is dat het overal gezellig was en waar je dus eigenlijk ook snel bij hoort en gewoon deel van uitmaakt. En ondanks dat heel veel dingen veranderd zijn ten opzichte van toen ik er woon, is het er nog steeds, vind ik, gezellig en ben ik nog steeds blij dat ik in Kerkrade woon. Wat eigenlijk betekent dat Kerkrade leeft en ook mee beweegt. Ja, ik ben 3 jaar vreemd geweest in Landgraaf. En ja, daar heb ik wel dan iets gevonden wat ik meegenomen heb naar Kerkrade. Dat is mijn huidige vrouw. Die ik ook mee heb genomen naar een wedstrijd van Roda JC, waarin de sfeer eigenlijk top was. En zij die ook zo mooi vond dat we aansluitend eigenlijk 30 jaar lang een seizoenskaart hebben gehad. En zij ook een harde nieren Roda supporter is. Voor mij was dus eigenlijk nooit de vraag of ik terugkwam naar Kerkrade, maar eigenlijk alleen wanneer ik weer terugkwam naar Kerkrade. En dat hebben we dan ook eigenlijk zo snel mogelijk gedaan. Mijn vrouw is meegekomen, inmiddels toen verknocht aan Roda JC. Maar ook WMC, waarbij het Stadspark dan heel mooi wordt gemaakt. En ook alle andere dingen die Kerkrade eigenlijk te bieden heeft, die ik niet allemaal kan opnoemen, het filmpje te lang. En dat is dus de reden waarom ik nooit meer uit Kerkrade vertrek, omdat Kerkrade hoort bij mij en ik bij Kerkrade. Want Kerkrade is een gevoel wat bij mij nooit meer weggaat. Meneer Schillings, we hebben je Pierre Vermeulen gehad. Even, dat had niks met u te maken op dit moment, maar je zit een Roda supporter aan. Ja, Pierre was een legende. Maar het allerbeste nieuws van het jaar is, we krijgen weer gras. Gras. Het groene gras komt in het stadion. Nostalgisch. Ja? Ja. Kon ze dan beter voetballen, denk ik? Absoluut. Serieus? Ja. Maar daarom zit je niet hier. Je zit hier omdat in dit prachtige Flexieforum een tentoonstelling is uitgesteld vanwege corona. Een tentoonstelling die ik hier georganiseerd heb. Samen met studenten van de RWTH Aachen. Ja. Want die hebben namelijk een expositie gemaakt met het thema Holocaust. We the 6 million. Tweede Wereldoorlog. Tweede Wereldoorlog. En helaas, vanwege corona gebeuren, had het dus niet door kunnen gaan. We hebben ze wel al geopend. Ja. En we gaan 14 juni, tot en met 23 juni, gaan we de expositie weer hier opbouwen. Ja. En dan is die ook open weer voor het publiek. En dat is
definitief. Dus mensen die geïnteresseerd zijn, die kunnen zich aanmelden. We gaan dus wel met tijdslots werken. Ja. En ja, het is een heel interessante holocaustgeschiedenis. Het is meer verhalen van mensen uit onze regio ook. En dat zijn dus niet alleen maar slachtoffers die naar kampen zijn getransporteerd en vermoord zijn, maar ook gewone families. Dan kunnen we zien wat met die mensen gebeurd is tijdens de oorlog en ook na de oorlog. Mensen uit Kerkrade ook? Ja, er zijn ook mensen uit het Kerkraadse bij en nu wordt er verder nog uitgebreid naar mensen uit Midden-Limburg en van de zelfkant. Ik heb gehoord dat het niet alleen een tentoonstelling is die hier in Kerkrade plaatsvindt, maar ook in Aken. Is al op verschillende plaatsen in Duitsland geweest, onder andere München-Gladbach, Keulen en nog een paar plaatsen. Kerkrade is de eerste. Hier heb je informatie van de jeugd. Ja, er is een hele hoop informatie en de bezoekers kunnen die dan ook bekijken en eventueel aanschaffen. Er zijn lespakketten. Ja. Zijn uitgegeven. Het is dus echt een hele serieuze expositie. Er zijn boeken geschreven over de mensen die dus in de expositie voorkomen. Ja. En ik zie ook gewoon Amerikanen. Ja, dat zijn hele verhalen. De bevrijders zijn erbij betrokken, dus het is een heel breed gebeuren. Het gaat dus niet alleen over de mensen die de Shoah hebben meegemaakt? Nee, er zijn dus ook gewone gezinnen bij. Er zijn mensen bij die dus de dans ontsprongen zijn. Er zijn mensen bij die gevlucht zijn naar Noord-Amerika, Zuid-Amerika, noem maar op. Heel interessant. Vooral nu in deze tijden, met het verschrikkelijk opkomend racisme. Heel belangrijk. Heel belangrijk. En we gaan ons concentreren op jongeren, op scholen. Op dit moment is de expositie in het Bernardinus College. Ah ja. Niet open voor publiek, maar voor de scholieren. En volgend jaar januari komt hij terug. En dan gaan we alle scholen uitnodigen. Dan hopen we natuurlijk dat corona weg is. Corona is dan weg. Daar hou ik u aan. Wanneer is de tentoonstelling? Die is 14 juni, gaat die open. Hij is dagelijks geopend van 10 tot 4. En 23 juni is de laatste dag. En waar kunnen de mensen zich aanmelden? Die kunnen zich aanmelden via mijn e-mailadres. Dat is schillings.hmj@gmail.com. Heeft u nog wat anders in de toekomst? Ja. Wij zijn een vereniging die niet alleen maar eens per jaar Leven de Koning roept. Wij doen heel veel projecten, waaronder, en dat sluit hier weer op aan, we hebben tijdens ons jubileumjaar een nieuwe wandel- en fietsroute langs oorlogssporen in Kerkrade hebben we gecreëerd, waarin ook de stolpersteinen in voorkomen. Daar wilde ik het net even over hebben, want er zijn toch een aantal stolpersteinen in Kerkrade. Ja. Ik wandel heel veel door Kerkrade en ik zie die regelmatig liggen. In de Hoofdstraat. Maar wij doen het anders. Die stenen liggen er, maar hier in Kerkrade kun je ze adopteren. Ja. Dus een school of een firma of mensen, particulier, kunnen dus de stenen adopteren. En dat doen we om de aandacht niet te laten verslappen. Wat wil dat adopteren zeggen? Kopen? Je betaalt een klein bedrag aan de gemeente en dan is die steen van jou. En die maak je ook regelmatig schoon? De bedoeling is dat ze schoonmaken, dat er iets mee gebeurt. Want bijvoorbeeld Blijerheide is de buurtvereniging De Bouwerwij, die heeft een aantal stenen geadopteerd. Ja. En daar wordt ook ieder jaar weer opnieuw aandacht aan besteed, ook met scholen. Mensen interesse hebben, kunnen ze op hetzelfde mailadres? Er zijn er nog een paar beschikbaar, niet veel meer. Laten we hopen dat na deze uitzending ze allemaal kwijt, want het is natuurlijk heel belangrijk dat het in de herinnering blijft. Ja, en dat is niet alleen belangrijk voor onze generatie, maar nog vele malen belangrijker voor de generatie na ons. U doet goed werk? Het is belangrijk werk. En achter de geraniums zitten is geen optie. Nee, en als ik nog even mag, er is nog iets moois wat uniek is. We hebben een aantal jaren geleden hebben wij een graf nog geadopteerd op de begraafplaats in Margraten, de Amerikaanse begraafplaats. Wat anders is... Wie zijn wij?
Oranjevereniging Kerkrade. Oké. En wat anders is, dit graf is geadopteerd onder de noemer Schoolkinderen van Kerkrade. En dat hebben we vorig jaar uitgebreid naar Schoolkinderen van Kerkrade en Herzogenrath. Ja. Maar we hebben inmiddels ook een Oranjevereniging opgericht in Herzogenrath. Een Nederlandse Oranjevereniging in Herzogenrath. Ja, dit is dus een Duitse. Dat is uniek. En het bestuur wordt gevormd door studenten van het Städtische Gymnasium Herzogenrath, dus Ja. jongeren. En dat is niet alleen uniek, dat is heerlijk om mee te werken. Ja. Die mensen zijn zo bezig. Is de jeugd nog bewust van Wereldoorlog 2? Absoluut, en ze willen alles weten. Wij staan er zelf vaak versteld van. Als ik de rondleidingen doe op Margraten, dan ja, het is vaak heel emotioneel ook. Komt er niet vaak voor dat een jongere, 16, 17, 18 jaar zegt van mijn opa? Ja. Mijn opa is in 1953 teruggekomen uit Siberië. Dit soort verhalen krijg je dus te horen. En ja, het gaat verder. Ik heb al meegemaakt dat je een verhaaltje vertelt. Want ik heb verschillende graven, daar heb ik dus ook zeer persoonlijke verhalen bij. Niet alleen het heldenepos, maar echt wat gebeurt er als een soldaat niet meer terugkomt. In zijn gezin, in zijn familie, noem maar op. Dat er een jong meisje van een jaar of 10, 11 op de terugweg naar me toe komt en pakt mijn hand vast. Ja. Ja. Dan weet je dat zo'n kind naar huis gaat. Zeer emotioneel. Dan weet je dat zo'n kind naar huis gaat met een verhaal. En daar gaat het om. Het doorgeven naar een volgende generatie. En dat is ontzettend dankbaar werk. Meneer Schillings, dank u wel. Graag gedaan. Fijn dat u hier was. Was mij ook een genoegen. Dank u wel. In dit programma is er altijd één terugkerend item. Dat is namelijk het item over de evenementen en de activiteiten in deze stad. Maar door de lockdown zijn die helaas niet te melden. Maar sinds afgelopen zaterdag is de lockdown er vanaf en er zijn weer heel veel zaken open. U kunt naar de Gaia Zoo, u kunt naar de botanische tuin, u kunt de terrassen bezoeken, de cafés binnen en de restaurants zijn weer open. Maar u kunt natuurlijk altijd in Kerkrade wandelen en fietsen. Wandelen, bijvoorbeeld de Kranenweier, Kasteel Erestein, bekend van het nationale televisieprogramma De Verraders. En wat u ook kunt doen, is niet te vergeten, één activiteit vindt er altijd nog plaats. En dat is namelijk de prik. De prik in de Rode Haal. U gaat voor de prik en daarna gaat u voor een lekker terrasje op de markt in de stad. Beleef Kerkrade TV. Altijd wel wat te doen. Mijn naam is Huub Iermans, ik ben wethouder binnen de gemeente Kerkrade en verantwoordelijk voor het programma VI. Wat behelst het programma VI? Op de eerste plaats is het bebouwen van een zwembad, sporthal en parkeergarage op het voormalige atriumterrein ziekenhuis van de gemeente Kerkrade in het centrum. En op de tweede plaats, het allerbelangrijkste, het ontwikkelen van gezondheid en vitaliteitsprogramma's die erop gericht zijn de gezondheidsachterstanden die er bestaan in Kerkrade en de regio, om die in te halen in een periode van minimaal 10 jaar die we daarin investeren. Met VI investeert de gemeente Kerkrade in gezondheid en vitaliteit van haar inwoners en van de inwoners van de hele regio. Het werk vordert gestaag. Het nieuwe gebouw wordt in maart volgend jaar opgeleverd. We staan hier in het centrum van Kerkrade, Hartjestraat, op het voormalige ziekenhuisterrein dat iedereen wel kent, waar we op dit moment bouwen aan VI Leven in Beweging. Een echt beweegcomplex waar straks een sporthal te zien is, een zwembad en een parkeergarage met 265 plekken met daaromheen een prachtig park en ook erbovenop een park. De bouw brengt wellicht overlast met zich mee en daar hebben we op geanticipeerd. Wij zorgen ervoor dat de omgeving steeds goed geïnformeerd is over wat zich rondom de bouw afspeelt. En dat zij één aanspreekpunt hebben, dat als ze vragen of opmerkingen hebben of klachten, dat ze dat direct kunnen melden. 24 uur per dag, 7 dagen per week. We zijn er voor de mensen. We zijn als stad hartstikke trots op dit project en willen daar ook onze inwoners in meenemen en het project in de regio en voor onze stad heel zichtbaar maken. Dat doen we via allerlei communicatiemiddelen en communicatiekanalen, social media. We maken droneopnames, we schrijven teksten voor bijvoorbeeld het seniorenbladje.
En we laten daar waar maar mogelijk zien met wat voor prachtig project we in de stad bezig zijn. VI staat voor een leven in beweging. Een leven lang gezond en vitaal door het leven gaan. Dat is waar we voor gaan met VI. Voor veel inwoners van Parkstad is het VI-gedachtegoed nog onbekend. Toch zijn er ook mensen die wel al bekend zijn met VI en die ook al hun eigen wensen en ideeën hebben. Ik wandel elke dag minimaal een uurtje. Heerlijk in de buitenlucht. Ik vind het ook belangrijk. Maar ik doe het eigenlijk om in beweging te zijn. Wat ik dan mis zijn buurtgenoten die met me mee zouden kunnen wandelen. Maar die mensen die hebben misschien een beetje angst om er alleen op pad te gaan. Of ze zijn een beetje teruggetrokken. Daarom heb ik een wens. Ik zou willen voorstellen dat VI wandelingen gaat organiseren voor mensen die alleen zijn of zelfs eenzaam. En dan samen onder begeleiding heerlijke wandelingen te maken. Dat zou fijn zijn. Sinds 2014 is Kerkrade bezig met de ontwikkeling van wat destijds nog Centercourt heette. Sindsdien is hard gewerkt aan het gedachtegoed dat inzet op verbeteren van levenskwaliteit van de inwoners. In 2020 kreeg het initiatief zijn definitieve naam, VI, Leven in Beweging. Centercourt was voor vele mensen in Kerkrade enkel en alleen maar een vastgoedontwikkeling. De ontwikkeling van een zwembad, een sporthal, een ondergrondse parkeergarage zelfs. Maar wij willen Centercourt veel meer laten zijn dan dat alleen, dan alleen maar die vastgoedontwikkeling. Wij willen namelijk een beweging op gang brengen in Kerkrade die mensen gezonder maakt, die mensen vitaler maakt. En om dat te markeren zijn we ook een andere naam gaan bedenken voor die beweging. En dan komen we uit bij VI, Leven in Beweging. VI van visie. VI van vitaliteit, maar VI ook van vivre, het Franse woord voor leven. Wij willen dat de Kerkraadse burger gezonder en vitaler gaat leven. Niet alleen in Kerkrade, maar liefst ook daarbuiten in de regio. Dat is VI in Kerkrade. VI gaat dus over gezondheid en vitaliteit, voor jong en oud. Gezond leven, een leven lang. Je kunt er niet vroeg genoeg mee beginnen. En dus vind je VI overal. In de wijken, bij de verenigingen, thuis en op scholen. Want jong geleerd is oud gedaan. Gezonde jongeren vinden wij heel belangrijk. Dat ieder kind een kansrijke start heeft, lekker kan meedoen, sporten, bewegen, gezonde lunch op school, maar ook je talenten ontdekken. Op school en in de wijk. Een wijk waarin het prettig is om samen te wonen en te leven, maar ook vitaal ouder te worden. Het zijn alle generaties samen die de wijk maken. Gezonde jeugd, vitale wijken, vitaal ouder worden, daar gaan we op inzetten met VI de komende jaren. En dat is best een hele uitdaging, waarbij we ieders inbreng heel hard nodig hebben. Want jij weet zelf als geen ander wat belangrijk en nodig is. We gaan graag met je in gesprek. VI, Leven in Beweging. Dat begint bij je geboorte en duurt een leven lang. De kans op een gezond en vitaal leven neemt toe als we letterlijk en figuurlijk in beweging blijven. De gemeente Kerkrade wil dat graag samen doen met jou. Ik ben Petra Dassen en ik huur Jans voor van de LU dat gezondheid het allerwichtigste is. En dat is natuurlijk zo. Gezondheid bepaalt van een belangrijk deel je geluk in het leven. Niet alleen, het gaat ook om je thuissituatie, om zorgen die je hebt, financiën wellicht. Maar gezondheid is altijd heel erg belangrijk. En een deel van die gezondheid hebben we ook zelf in de hand. Daar kunnen we wat aan doen. En dat willen we de komende jaren met VI, Leven in Beweging, versterken. Daar willen we enthousiasme over creëren. Zodat we met elkaar, waar dan ook, hier in de wijken, waar dan ook, werken aan die gezondheid. Om samen gezond en vitaal te worden in ons prachtige stad Kerkrade. Ja, dat was hem. Het filmpje over de VI, oftewel Leven in Beweging. Ja, meneer Wiermans, of mag ik u zeggen? Ja, mag ik zeker u zeggen, Alex, dat is logisch. Hè? Loester, in de volksmond, hè. Dus in de Kerkraadse volksmond, hè, bliet het toch gewoon het zwembad, hinger, het raadhuis, of niet? Ja, het zal nog even het zien door, of dat jullie natuurlijk gewend zijn aan VI Leven in Beweging. Hè. Maar wie dat de Kerkrade is, daar werden allemaal nog de historische namen van alles werd nog allemaal gebruikt. Dus dat is ook natuurlijk niet erg. Want het gaat eigenlijk om de zaak dat door een geweldige ontwikkeling plaatsvindt. En dat is de kern van het verhaal. Hè. Ja, waarom wilt je dat zo graag, dat die inwoners van Kerkrade gezonder gaan blijven?
Nou, als je bekijkt naar de liesjes in Nederland, waar het gaat over gezondheid en vitaliteit, hè, dan zitten 4 kerkhoorn. Armoede. Ja, ook. Maar dan zitten 4 kerkhoorn, Nederlandse kerkhoorn, maar ook in de Parkstad. Maar in Limburg zitten 4 helemaal aan de verkeerde kant van dat lijstje. Hè. En het punt is van, je moet op een gegeven moment proberen toch een trendbreuk te genereren, om door een omslag in te brengen. Hè. En als je nu die liesjes ziet, dan is het of het nu betekent aan kinderen die op school aan met obesitas te maken hebben, of het aantal vroeggeboortes, of het aantal lui die in bepaalde regelingen zijn, die in armoede zitten, dan zie je dat toch wel punten zijn waar ze zegt, nou, dan moet ze op een gegeven moment daar toch een kentering en een trendbreuk in willen brengen. Nou, en dat is het programma. Wie leven in beweging is daar in feite op gericht. Welke doelen heb je dan als gemeentebestuur gesteld hieraan? Nou, Verhand in ieder geval gezamenlijk het doel gesteld dat 4 tot 2030, dat we dan in ieder geval 25% van de achterstand en 4 op het gemiddelde van Nederland hand, dat we hem ingelopen willen hebben. En bijvoorbeeld even de levensverwachting van lui in Kerkrade, die ligt 3 jaar lager als wie dat gemiddeld al is in Nederland. Moet ik dan nu spijten van gekregen dat ik al 5 jaar in Kerkrade woon? Nee, daar moet ze trots op zien uiteraard. Hè. Dat mag wel duidelijk, want misschien dat nu met hulp, dat stoe in een stimulator is, dat de lui ook zeggen, nou, er leggen ze extra in Kerkrade komen wonen. En dan zit een hele sportieve man, ze zitten goed. Maar wie krijgt er mij dan in beweging? Wie moet er mij in beweging krijgen? Ja, kijk, het punt is, dat is niet dat ze een knop omdraaien en zegt zo, jongens, nu moet het anders worden of nu is het anders. Het had te maken, ik zeg maar, de moet lui verleiden. Katalysator. Ja, de moet lui verleiden en wie deed ze dat? Dat deed ze om het laagdrempelig te houden, wat dat betreft. Dus dat betekent dat we zitten eigenlijk in de haarvaten van die gemeenschap, hè? Ja. In wijkcentra, noem maar allemaal op. En door moeten we de mensen zoiets krijgen dat we zeggen, oké, doe moet eens gaan doen aan sport en beweging, maar dat kunt op de eerste plaats dat jullie elkaar al ontmoeten. Ja. Hè? We moeten juist jullie bereiken die we besnoeto niet bereikt hebben. Bijvoorbeeld, voor corona, de Hub. Prachtig. Een van de mooiste bibliotheken die ik ken in Zuid-Nederland. Daar zitten de ganse dag lui van mijn leeftijd, zal ik maar zeggen, de kranten lezen, een tijdschrift te lezen. Die wil ze dus eigenlijk als gemeentebestuur gaat andere dingen met gaan doen, zodat die zich bewegen. Ja, kijk dat die lui al in de Hub komen, hè, als een soort, laten we zeggen, waar ze met leeftijdsgenoten bij elkaar komen, dat zo ook een sociaal verzamelpunt noem het maar, dat is belangrijk. Maar dat kan nog ter basis zien, dat ze met die lui gesproken en zeggen van, hey, mensen, Verhand ook programma's voor ouderen vitaal te houden. Hè, want we kennen eigenlijk drie lijnen. Dat is gezonde jongeren, vitaal ouderen en vitale wijken. En die 3 programmalijnen, die moeten we eigenlijk integraal op een goede manier gaan neerzetten. En dat gaan we ook doen. En dan verstevigen die lijnen elkaar. Kerkrade is door een karttrekker. Hè? Ja. Kerkrade is eigenlijk een karttrekker. Ja. Is dat, werd dat ook gesubsidieerd? Nou, kijk Verhand voor het tot stand brengen van 4, dus het zwembad, de sporthal en de parkeergarage. En dat werd dus dat grote complex? Dat is dat grote complex. Door hand 4 natuurlijk, dat kost 42,5 miljoen. Hoeveel? 42,5 miljoen euro. Ja. En door hand 4 van 3 instanties subsidies gekregen. Ja. Ter hoogte van 15 miljoen. Dat is van de provincie, dat is van IBA en dat is van de regio-deal, dus van de regio Parkstad. Door hand 4, bij die subsidie die verstrekt is, er is ook gezegd van prima, dat willen we hier ook met investeren in die gebouwen, hè, wat dat betreft. Maar dan moeten we ook, gemeente Kerkrade, dan moet u de taak opgenomen om de karttrekker te zien, programma's op het gebied van gezondheid en vitaliteit te ontwikkelen. Ja. En op het moment dat die ontwikkeld zijn, dat ook dan met de gemeentes in Parkstad en daarbuiten ook te delen, wat dat betreft. Dus vier zijn eigenlijk, en dat is de innovatiehub, het ontwikkelen laboratorium
van allerlei projecten en processen op het gebied van gezondheid en vitaliteit. Dus eigenlijk de basis van het verhaal Vie is, je wilt hebben dat de lui langer en gelukkiger leven in Kerkrade. Ja, en gezonder. Gezonder. Absoluut. En daardoor gaat hier dat ganse project Vie opzetten. Ja, dat is uiteindelijk de bedoeling. Hè, en dat doet je niet alleen. Nee, dat doen we. Kijk, de partners, de provincie is partner, de gemeente is Park Zuid-Limburg, daar is IBA, daar is vanuit de regio, maar er zijn ook partners, wie de Open Universiteit, de Universiteit Maastricht, daar is Zuiderland, daar is de GGD Zuid-Limburg, etc. Er zijn een hele hoop partners, allemaal op dat gebied, die weer bij elkaar gebracht hebben en die zich ook gecommit hebben om mee te werken om dat soort programma's op gezondheid en vitaliteit gezamenlijk met ons te ontwikkelen en dan er ook voor te zorgen dat het geïmplementeerd werd in de wijken van Kerkrade, maar ook bij de gemeentes van Park Zuid-Limburg en die hebben al interesse in getoond om dat ook met ons samen te doen. Dus in mijn taal, als ik het ouder weer, kan ik, als de Vie klaar is, gewoon op een gegeven ogenblik zeggen van ik ga daar jekere dinsdagmiddag, of jekere donderdagmiddag, of het maakt niet uit, naartoe. Ik heb een stuntje gymnastiek, ik kan gaan zwemmen en ik kan een beetje sporten. Dat is eigenlijk de bedoeling. Ja, Lex Loester, ik ben 73 jaar, die is waarschijnlijk iets jonger. Oh. Wie ik. Hè. Dus het punt is, ik ga me ook moeten committen. Hè. We hebben gezegd, dat is toch ook, want ze geen wet houden best, natuurlijk. Want ik moet ook mee in beweging zien. Ik ben ook niet de meest sportieve persoon, dat ik het voorstellen, maar ook ik realiseer me dat ik daar ook aan moet doen. Nou, met wie dat dan samen dat uurtje kunnen we sporten, is toch gezellig? Oh, ik wil het echt wel ergens... En dan geven we dan en het drinken uiteraard. Ja, dat begint het alweer. Is wel goed, overigens, voor de stad, als we zin gaan drinken. Jazeker, absoluut. Meneer Wiermans, Huub, bedankt. Fijn dat ze hier was en dat ze het even in gewone mensentaal hebben zo goed gelachen. Wat er allemaal gebeuren gaat met die miljoenen die dadelijk geïnvesteerd werden in de Vie. Zwemmen, sporten, gezond werden, lang leven. Heel belangrijk. Precies. Dankjewel. Hè. Alsjeblieft, Lex.
ben zo blij dat ik eindelijk een keer van de Dutch af ben. Ik heb al 4 gasten gehad. En het is hartstikke fijn om nu eens wat meer van dit prachtige gebouw te zien. En daarom heb ik een man gevonden hier dat dit gebouw al een ganse tijd bewoont, mag ik wel bijna zeggen. Daar had hij alles. Daar had hij zijn kantoor, daar had hij zijn studio, daar had hij zijn opnames, hoe hij dat filmen opneemt, die ik allemaal regelmatig ziet op YouTube. Het is me fijn om even Guido Dieteren te storen. Hey Guido. Hi Lex. Ja, ik laat het graag gaan zien. Dus we zitten in de besprekingskamers. Hij werden de contracten gesloten en de marketingmeetings gedaan. Ja. En de productiemeetingen van de maanden in Kerkrade bijvoorbeeld, van de concerten. En ik neem me met door het gebouw. We zitten nu in het kantoorgedeelte. Voor muziekarchief en een stukje administratie, daar liggen hij. De wc's en een stuk merchandise opslagen om te versturen. Mijn eigen kantoor, waar de violin ligt, wie ze op de kerk uitzagen. Ja. Besprekingskamer, materiaalhokje en daarachter echt de belangrijkste plek. De belangrijkste plek van het hele kantoor. Er zit een schatbewaarder van alle producties. Ja, dat is die man. Ja. Tot nog toe. Ja. Dan wordt het werk of? Ja. De man houdt uur voor zich Flexiforum zowel bij binnenkomst, hij. Als doorgang. Dat wordt de enige plek die ze woont. Dan kan ze alles in de gaten houden. Hij zet zich verhoest met nog een Kerkrade. En lang ben ik alles kan zien. Dus toen is ze metgekomen. En dan zit Gerard als producer. Daar zit Kersten, die is nu net aanwezig. Heb je veel personeel dan ook nog? Ja, op dit moment 4097 man. Maar nee. We zijn op het kantoor zijn we met de man of 5 als teampje. Daarna werken 4 muziekauteurs, die werken op oproepbasis. En 2 keer 30 muzikanten oproepbasis en 12 man crew oproepbasis een beetje. Dat zijn de mensen. Maar het vaste kantoorteam is dan Klingen en in coronatijd natuurlijk. Ja, aantal muzikanten. Af en toe studio- en televisiewerk, dus dat is heel erg moeilijk. Ja, hoe heb je zich nu deze tijd met rond televisie maken. We zijn nu een muziekbedrijf die gewoon televisie produceert met muziek. Dus we vroegen over een concertbedrijf die de inkomsten uit concertticketing doet. Dat is 97% omzetverlies op dit moment. Dus stop hè. Maar dus we zijn wel gaan omdenken. Televisie dus produceren. Spotify, YouTube inkomsten, maar ook televisiespecials wat we reeds opgenomen houden om die nu helemaal over de wereld te zetten. Ja. Dus vertaald in 8 talen, de Engelse variant, ook die verkeerd op de maat gedaan bijvoorbeeld. Ja. En dat gaat nu naar veel landen. Dus komend weekend zitten we Zuid-Afrika op televisie van het najaar in Ierland, dat zitten we met Denemarken bezig. En we gaan nu een kernteam samen zitten met een paar toppers die dus ook in 15 landen concerten produceren, televisie distribueren. En dat gaat dan dadelijk van Australië bis Zuid-Amerika, want op dit moment bijvoorbeeld, voor de meeste kliks uit Chili op dit moment. Ja, dus dat merk ze, 93% zit internationale kliks, maar wel geproduceerd nu van Kerkrade. Kijk, hij komt van de theaterzaal uit. We hebben veel opname gedaan van het programma. Ja. En de 4 gasten. Bij de Zuiden hing nu ook televisielicht. Voor de neergang en er komt nog veel meer televisielicht in. Zodat hij ook veel meer televisieopnames kunnen plaatsvinden. Of repetitiebeelden, ook wel voor YouTube en die kanten uit. En ik toch meer studeerruimte daarboven, dus dat ik kan afsluiten. Was het toch nog een dag studeren? Ja, maar studeren, ja, absoluut. Anders ja, die vinger bij de stief. Dus moest toch flexibel blijven. Ja, verzint hij in de studio, hij werd gecomponeerd, hij werd geschreven, hij werkt veel met Falco samen als de toetsenist. Hij legt nog mijn partituren, want gisteren over basgitaaropnames. En komen de werkhand voor Walking in the Air, dat is toevallig in de kersttitel van de film The Snowman, of Oh Danny Boy. Danny Boy. Van Wendy zijn cd. Prachtig. En hij produceert voor de film. Ja, hij is het creatieve gedeelte van kantoor, waar we zitten. En dan gaan we nog hij nerven creëren voor opnameruimtes, waar we dan ook nog weer solo. Ja, want dat is een groot orkest, hè? Ja. Dus er was een grote ruimte hebben ook voor. Ja, zeker. Kijk, de grote orkestrepetities voor in het theater. Ja. En alles, maar hij bijvoorbeeld in de striekersrepetities zoals hij kunnen doen. Hij kan doen een solo microfoon voor Wendy en mij. Kijk, en dan komt hij te staan. Zo'n beetje de microfoon. Hij kan een zangbooth creëren van, ja, dan hoef je niet meer in Volendam op te nemen, maar dan neem ik een Kerkrade op, in Flexiforum. En dat is geweldig, want nu zo'n 40, 50 dagen per jaar huurden voor de studio in Volendam, studio huren.
veel geld. Dat ook. Van de Cats, hè? Ja, van de Cats, van Arnold en Arnold Patrickson Frung. En met Patrickson voor hij ook een kijken naar het microfoonplan. De samenwerking met Studio Blied. Guido, dat gaat die gewoon nog veel geld kosten. Ja, nee, maar dat moest wel investeren, ook in de tijd van corona. Ja, zo'n goede microfoons klinkt gewoon slecht. Dat is absoluut. Ja, ik heb dat repeteren opnames toe. Hij kan een groene videowand. Dat we daar ook nog als vlogjes, blogjes kunnen doen tegenwoordig. Dus er is met de team net. Ja, zeker. En nu komen voor hij, dat werd kledingatelier. Dat is net klaar, want we kregen nog opslag, ongen. En er moet nog een kledingwand erachter gecreëerd worden. Maar dit is schitterend. En wie zei hij, Suus, hij hangen jurken van Wendy hangen hij. En misschien... Nee, hoeft ze net ding moord. Maar dit is geweldig. En dan kijk ze hij is voor het kerstconcert de kleier, ook voor bedrijf voor het Kerkrood, top vintage. Wereldbedrijf van het Kerkrood. Ja, dit zijn de jurk voor het kerstconcert in de Grote Kerk van Den Haag. En dit zijn de zomerjurkjes van top vintage voor de Optermade Kerkrood bijvoorbeeld. Wanneer zit de Kerkrood nog? Volgend jaar mei, laatste weekend mei, zitten we 27, 28, 29 mei op Minekop. En dan maken we hopelijk naar corona waar normaal concerten geven, dat we 4000 man bij de restaurants, bij ons op het plein kunnen zitten. En dat we daarbij gaat voor de weld in elkaar kunnen zetten. Komt goed. Komt zeker goed. Ik laat de rest van het gebouw hier zien. Oké. Hey, prachtig al. Ja, fantastisch. Met zijn kieks, architectonisch is het echt een juweeltje. Er is echt heel veel liefde aan de materiaalkeuzes besteed. Ja. Maar wat mij nog meer aanspreekt, is niet alleen dat architectonisch mooi is, maar dat is juist dat er allerlei bedrijfsactiviteiten, leeractiviteiten van verschillende pluimages zijn. Zal voor hij de gemeente zitten, sociale zaken, die tikken nu voor ons. Hij zit Kinzo, waar kinderen ook met bepaalde gedragsproblematiek liefdevol werden opgevangen. Maar ook Ratatouille, wat van Larissa en Danny is. Dat is de 24/7 kinderopvang. Dat kunnen ze na corona 24 stunden per dag doen. Het is geweldig, dat is de hele vleugel door. Kinderen slapen en kinderen spelen, werden ze opgevangen. Dat is echt super. De hand voor boven de Mutsaar Stichting zitten. Daar zitten ook gezinnen werden daar opgevangen met een bepaalde gezinsproblematiek is. Maar schitterende, rustgevende omgeving, vertrouwelijke omgeving. Hadden ze ook besprekingskamers. Heel belangrijk, hij werd nog een bedrijfsrestaurant gebouwd, een leerwerkbedrijf. Ja, dat werd echt een van de mooiste bedrijfsrestaurants, kantines, waar ze ook gewoon die broodjes kunnen eten. Ook een samenwerken weer met leren en werken, dus samenwerken. En dan bestelt ze toch de broodjes in die eigen gebouw dadelijk. En de hand van boven komt een medische bestemming erin in het gebouw. Ook de ruilwinkel en de voedselbank zit onder erin. En dat is eigenlijk een melting pot, dus eigenlijk een mengeling van activiteiten die niet alleen de muziek zijn, wie ons bedrijf, maar ook Popschool Parkstad, de accordeonschule Rooser die hij zit, of de jongens van de Rock Academie. Ja, dus het culturele zit hij, maar ook dat leren, werken, een bepaalde symbiose. Poetsen, koken, sociaal vangnet, elkaar helpen. En dat is wel erg cool, vind ik. Dat hij sucelu uit alle rangen en standen van de bevolking hij rondlopen. Dus het kind ziet dat hij dadelijk de Anouk of de Marco Borsato rondlopen, met de bij ons te gast is. Ja. Maar het kind ook ziet dat jongeren lopen die niet weten wat ze met hun leven willen doen en er begeleid in werden om een nieuwe stap in hun leven te zetten. En dat is cool. En die voorbeeldfunctie, dat wensen kind dromen dat ze het kind bereiken, ja, dat vind ik voor chic als een soort ambassadeur van Kerkrood dat hij te doen. Fantastisch. En Guido, als oud theaterdirecteur is dit natuurlijk voor mij geweldig. Ja, chic hè. Ja, die ruimte en die hoogte, die vind ik ze bijna nergens. Nee. Stel voor deze kerstevenement en dan zet ze de bleuzer op de balustrade, die kerstliedjes spelen. Of deze de wand, deze voet, daar is in het theater zouden eigenlijk 700, 800 mensen publiek kennen. Dat is toiletgroepen, hij staat een restaurant voor de pauze. Ja, hij kent ze spas, muziek en verbinding zoeken in dit gebouw. Zie je echt wel evenementen doen? Ja, zeker. Ja, absoluut. We zitten nu met corona. Op het moment dat corona nog meer onder controle is, kan zij gewoon spelen. Chic hè? Ja. Te gek. Ja, flexie voor. Ik word er nooit geweest, maar ik voel me echt 100% heen. Hey, maar corona is dadelijk afgelopen. Ja. Wat ga je doen in de toekomst? Dan gun ik never het terrasje pikken wat ik nu al doe. Wat nu al in het Hollands maak. Ik gun vooral veel muziek maken. We gaan natuurlijk concerten Kerkrood op de Maat toe, Symfonica Rosso weg.
ook met DJ's werken, voor zijn druk mee bezig. Maar de Nervers produceren vooral veel televisie, dat beveelt goed. Ons dochter bijvoorbeeld, die zingt al die snuigen, die is de oudste. En die gaat met Wendy dingen doen. En op dit moment werden we gevolgd door camera's om er ooit een serie van op televisie te brengen. Dat het nummer voor dan de Maestro Family. Dus ja, voor werden gevolgd, het was verdund. Ik wil het woord soap niet gebruiken, maar het is wel een... Ja, een documentaire-achtige serie die ze even produceren. En Wendy Cloris moet die tegen 22 wel op de televisie ook huishoudelijke werkjes? Huishoudelijk werk, dan moet je in de vingers snieën in de keuken en zo. En, maar ook op kantoor en dat hij in Flexieforum opnames maken. Dus we zijn al in de keukenhof geweest met elkaar. En wat ik vooral wil laten zien, we zijn een liefdevol gezin. Ook een normaal gezin, met alle problematiek die bij gezin kunnen kijken en alle stress met de kinderen ook. Maar voor zijn een gezin wat cultuur en vooral muziek wil uitdragen en die liefde voor elkaar. En ja, dat is gewoon bijzonder dat ze dat met die eigen dochters en met die eigen vrouw kunnen doen natuurlijk. Beetje de Sound of Music, maar dan op z'n Limburgs. Ik wens je veel succes. Dankjewel. Dankjewel. En van harte welkom, Omar. Ja, het is open, hè? Ja, het is open. En het voelt super goed. Het is een heel open geboel. Ja, ik hoop hij muzikaal gezien een stukje ouder te werden. Klasse. Ja. Ik wil even bedanken Guido Dieteren. Dit was de eerste aflevering van Beleef Kerkrade TV. Ik hoop dat iedereen het een beetje leuk gevonden heeft. Wij in ieder geval wel. We zien u de volgende maand weer. Beleef Kerkrade TV vanuit het Flexieforum. Deze aflevering, en waar de volgende plaatsvindt, ik weet het niet. In ieder geval ergens in Kerkrade. Adieu.